Welkom bij Thales Nederlands. Vandaag een moeilijke les. We gaan het hebben over de uitspraak van woorden. En we gaan het hebben over de stomme e. De stomme e wordt ook wel schwa genoemd. Een stomme e is een e die niet klinkt als een e, maar die klinkt als een e of een o. We schrijven dus iets anders dan dat het klinkt. We beginnen met een aantal voorbeelden. Het bekendste voorbeeld, wat jullie misschien wel kennen, is het woord de. We schrijven de, maar het klinkt als de. Het andere lidwoord, een, heeft hetzelfde probleem. We schrijven één, maar we zeggen een. Dit geldt voor nog veel meer woorden, zoals je, zoals we of te. Dit gebeurt ook bij verkleinwoorden, woorden die eindigen op je. Hondje. We schrijven hondje, maar we zeggen hondje. We schrijven riviertje en we zeggen riviertje. Boompje. Bloemetje. Dit geldt ook voor woorden die eindigen op n, m, r, s of e. Lopen. Lopen. We schrijven lopen en het klinkt als lopen. Bezem. Bezem. Badkamer. Badkamer. Alles. Alles. Groente. Groente. De schwa komt ook voor aan het begin van een woord. Dit gebeurt bij woorden die beginnen met be, ge of ver. Betalen. Betalen. We schrijven betalen, maar het klinkt als betalen. Genezen. Genezen. Vertellen. Vertellen. Dit gebeurt ook bij woorden die eindigen op ich of op lijk. 80. 80. Eerlijk. Eerlijk. Aardig. Aardig. Lelijk. Lelijk. Je ziet, we schrijven lelijk, maar we zeggen, en het klinkt als lelijk. Woorden met een a, een o of een e aan het eind van een woord, daarbij klinkt de klinker als een lange klank. Aantal voorbeelden. Cola. Cola. Niet cola, cola. Euro. Euro.
nu. Dus we schrijven ne en het klinkt als nu. Woorden die eindigen op l. Hierbij klinkt de schwa als een o. Voorbeeld: lepel, lepel. We schrijven lepel, maar we horen lepel. Appel, appel. Wortel, wortel. Woorden die eindigen op ish. Klinkt niet als ish, maar klinkt als ish. Een aantal voorbeelden. Elektrisch, elektrisch. Klinkt niet als ish, klinkt als ish. Allergisch, allergisch. Syrisch klinkt als Syrisch. Woorden die eindigen op ti klinkt niet als ti, maar klinkt als tsi. Vakantie, vakantie. Spatie, spatie. Politie, politie. Dan zijn er nog een aantal woorden, de zogenaamde einde klankgroepwoorden. Dit zijn woorden waarbij een lettergreep eindigt op een klinker. Op deze klinker mag geen klemtoon liggen. Een aantal voorbeelden. Meloen, meloen. Elleboog, elleboog. Ik begrijp dat dit een hele moeilijke les is. Kijk hem gerust nog een keer. Mochten jullie een voorstel hebben voor een ander onderwerp, laat even een berichtje in het commentaar. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.